Dit is de onderschildering deel 2 van het portret van het meisje. Met titaanwit breng ik een lichte dunne laag aan over de onderschildering van les 5. Ik schilder over het droge portret. Ik gebruik geen medium. Deze video is niet 1 op 1. Ik schilder het portretje en in de video laat ik de belangrijkste delen van het schilderproces zien. Vaak zijn dat de problemen waar de cursisten hier op schilderles tegenaan lopen. Met een zacht penseel voor de kleine gebieden in het gezicht wrijf ik de verf in. En voor de grotere gebieden in het portret en de achtergrond gebruik ik een hard varkensharen penseel. Ik wrijf de verf ook met mijn vingers vaak uit bij de schaduwgebieden om de ondergrond, waar nodig, weer zichtbaar te maken. Je kunt het ook met een katoenen doek doen of een keukenpapier. Voor de gezichtskenmerken schilder ik met een zacht runde haren penseel. Ik mix Venetiaans rood met beenderzwart, een beetje beenderzwart. En die schilder ik met dit mengsel schilder ik dus verder. Bij menging met het opgebrachte titaanwit ontstaat er dus een lichtbruine tint.
Overlaat je penseel niet met verf. Een kleine hoeveelheid verf is beter beheersbaar.